Dit is de K-route, miljoen reportages oer. Toneelselskip Probe. Ze maakt al 15 jaar in actes in het Friesk. En komende sneeuw gaat haar nijste in première. Waar docht het licht uit? De louterband Stilton besteedt uit 3 man die al wat op leeftijd komen en geen zin meer hebben om elk weekend in de hort op. Ze delen haar creativiteit nou via Facebook met de fans. En Titia Huisman is documentairemaker, actrice en coach. Na weken gaat haar nijse stik in première in Snits. Dat gaat over beginnende dementie. Wat een nieuwstikken die in een première onder zitten in deze K-route. We beginnen met Waar docht het licht uit van Probe. Probe is een bijzonder toneelselskip dat al 15 jaar 1 actes in het Friesk maakt. En de spelers die komen uit heel Friesland en Waai. Sneeuw gaat haar nijse stik in première. Sjoerd Ibema die gaat naar een try-out en die praten met een paar spelers van het eerste uur over 15 jaar willen met de commotie. In het Smoeke Theatercafé van de Skongers komen de verhalen op tafel. Deze vorm van toneel is even wennen. De actrices hebben het voortreffelijk gespeeld. Dat is weer dat onverwachte van Probe. Vind ik leuk. Ik spreek en versta geen woord Fries. Nee. Behalve ontmoen natuurlijk. Maar ik vond het spel van de Railroad Women geweldig. Hou die energie. Bleu. 15 jaar hebben we elkaar ontmoeten op het amateurfestival van de Lawaai in Drachten. Tom van der Goort die hier dat organiseren. En eerst kwamen er al je groepen uit Friesland die elkaar daar een presentatie doen, een kwarte scène uit een stuk of een eenacter of een monoloog. En ja, dat was eigenlijk wel een beetje schande dat we daar verder niet meer maar dienen. Dus daar waar ik van alle kanten zei, jongens, je maakt de boer op. Dit is zo prachtig, wij maken de boer op. Ja, ja. En zo hebben we elkaar kennengelerd en we zijn bij elkaar gestapt. En toen was het Probe. De Vries, werk. Reinse Haf en Joke Tromp. Wat ben jullie al jaren? Nou, jong, hè? En Elske en Laurens, ja. Ja. Toen waren we nog heel jong, ja. Nou, er komen hier nogal wat mensen en die binnen het paardbuster en die helpen wij te ziekje naar de waai, naar het lok. Nou ja, het lok wel een beetje een erg druk wordt, maar we nemen soms samen te zessen bij de haan. Een heel soort eenacters hebben spelen. Dat in het begin dat een heel soort. Dat is stadig om minder worden, maar wel jong voor ons, zeg maar. Dus dat is nieuwsgierig, want hij heeft in een hele korte tijd, in die hele tijd ongeveer 60 stik brengen. Maar. Dus dat is nieuwsgierig. En wat nieuwsgierig is dat door die jaren heen met verschillende spelers. Dus er is variatie genoeg. Waarom hast du al in de steek liggen? Ik had je net in de steek liggen. Ja, waar du liest maar alleen nog even. Du wist dat in het oer en toch zoals het die. Waarom? Dat wist dus gewoon. Nee, dat weet ik niet. Nieuwsgierig en oorsoortig toneel. Net het gewone normale toneel brengen. Dat heeft toch altijd wel een beetje uw driel geweest. En wat is oorsoortig toneel? Nou, een stuk met jipgang, wel met humor, maar ik met drama. En net al hier onderbroeken al steken. Want dat echt wel steken die en dat echt ik een bradskip in zit. De meesten, ik wel eens even zuchtje moesten, want dan even steek. Dus dat vond ik altijd het mooie ervan, het oorsoortige. De spelers doen alles zelf. Ik het opbouwen van het decor voor het jubileumstik dorst door het licht uit. Schreeuwen en regisseren door Hans Brands. De inspiratiebron is eens dat mijn vriendinnen al hier alleen met 2 hele goede vriendinnen, die zijn nog uit de studietijd koer en nog altijd meer bevriend. Zo'n plan hier van ja nee, we laten oud worden, dan willen we te keren in huis wennen en mijn partners mee. En, nou, dat plan bestaat officieel nog heel tijd, maar het is wel wat in de ijskast bedaan. Maar dat is een inspiratie. Maar ik begreep het net. Ik bedoel, zo'n klatsik is juist waar ik weer net. En alweer er wat bad. Nee, het is een schat, echt weer. En ik viel neer. Ach, kom op, sis. Dat is vivataal. Ruud. Nou ja, Ruud had de meesten een paar kwelijke trekken. Het is nog eens wat lulligs, Ruud. Misschien helpt het. Ja, op bestelling wordt het dreig. Hij lest wel een green bladje? Jos? Vegetariër in hier? Jos, eet die maar jaloers makker? Ja, of dan was een tiger in bed en
Hij maakt het niet clear. Nou ja, dat gaan we net horen. Nou ja, het hoeft toch net per vast om seks te gaan. Nee. En neem u beiden nou. Als je dan nou eens maar als die tjen nog aan krijgt. Uw generatie wil graag jong blijven. We moeten fit blijven, we moeten strak lief hebben. En je kennen van alles wel regelen willen. Maar het leven is vaak heel oors en hut. En je kan niet alles regelen. Wat is de kracht van dit stuk? De vreunskip. Ja. De vreunskip die het meesten bij elkaar houdt. Ja. En elkaar tot grote hichten brengen kan. Dit gaat wel lekker langzaam. Bist er even een skak? Wat? Ja, ik kwam Jos juist in de stad. En Jos zei dat hij Siebrecht trapieren had, maar die stagiaire doet ze deel uit de flikvlooien. Siebrecht? Ja. U Siebrecht? Ja. Nou, ik kan nooit weten dat hij op jong kerels voelt. Jong kerel? Jong faam? Meestal is die beste vriendin een beetje kerst na 30 jaar werd ze van hier op het oren daar lesbisch. Hoe betekent ze het? De kracht van Probe die zit hem vooral in, denk ik, dat het spelers, dat het een ploeg is van spelers die het graag spelen willen wat zij, wat haar een noisket, wat zij mooi vinden, wat zij willen om haar en skier vinden. Oh ja, dit is ook een mooie, want daar hebben we wij altijd praat op. Probe zonder subsidie, zijn productie, steekdeel zetten is een prestatie. De invaller die het stek skreun had in het stek, maar wat meer articuleren, dan komt het klaar. Succes verder. Je bent nou warmer vanaf het begin. Hoe voorkom je dat het op een gegeven moment ophoudt? Want er moet natuurlijk een jongere generatie terug in, denk het mij. Hoe regel je dat? Nou, dat is u zwaar op stuit wel. Ja. Ja. We hebben alweer wat naaie spelers erbij. Maar ja, met jouw watie had dit nog terug zetten wel. En kan je meesten vinden die krijgt ze gek binnen zus dat ze de safaliteit en energie insteken willen om van 0 cent naar paard te gaan. Want daar komt het gewoon op deel. Ja. Dus jouw er geld achterom. Het is hobby. Dus een hobby kost het geld. Nou, dat heeft je net oors. Ja, misschien mag het dan oerdragen. Misschien komt er op een dag wel in. En aan de andere kant, het is ik iets, ik had het op haar zoeken. Oh, Vanke. Dosto het licht uit gaat sneur in première. Voor meer verhalen over Probe kun je zien op uw Facebook-site. Doe hoest je toch net voor ten dadelijks de eerste beste keer is toen je best de marathon voor ten dadelijks erin. Wat doe je als band als je een ingetried waai nummers maakt die je zelf ook nog heel goed vindt? Dan wil je ze wel graag als single uitbrengen. Maar ja, dat kost het in en oren. En dan moet een oor ook nog maar zo goed vinden om ze te keepjen. Voor dat liekste probleem ziet de Lijouterband Stilton. De oplossing die ze betochten, we zetten alle oude nummers die we de laatste tijd maken hebben als single op Facebook. En dan zorgen we dan wel ver. Anja Veenendaal die weer bij de release van het eerste nummer. Stilton bestaat uit Menno Bakker, je misschien wel bekend van Kobus gaat naar Appelscha, en de pintbasketmuzikanten Hans van der East en Klaas van Legelo. Zo'n 2010 vormen hier de Cracked 50ers een akoestisch trio en repeteren ze elke week in het tuinhuisje De Shed in Ljouwert. Maar wat voor band is het nou, Cracked? Band van 3 vrienden die elkaar al 20 à 30 jaar kennen. Die nu allemaal zo rond de 50 zijn en 1,5 jaar geleden hebben besloten om, nadat ze heel lang even niks meer met muziek hadden gedaan en daarvoor wel, vroeger zeg maar, besloten hadden om weer eens muziek te maken. En toen was er wel wat veranderd. We waren wat ouder geworden en het ging allemaal veel relaxter. Het is eigenlijk in creatieve zin het mooiste geweest wat we in onze muzikale carrière tot nu toe hebben meegemaakt. Maar we hadden er nog eentje waarvan we die zouden we vandaag ook even doen. Nee, of niet?
Ja, Ivy Gardens, maar dat krijg ik nu met de vingers niet voor elkaar. Nee, vanwege de kou. Ja. Nou, we doen heel relaxed eigenlijk. Ja, vroeger waren we heel erg gedreven om optredens te krijgen, om vooral bekend te worden. En nu, we doen het erbij naast ons werk. En het is een hele leuke creatieve uitlaatklep. Maar we zijn niet echt de boel vreselijk aan het promoten. Hebben geen zin meer om elk weekend op paard te gaan voor een optreden. Maar toch willen ze het publiek dicht bij haar een creatieve proces beloeken. Vanuit die gedachten ontstier het project met de singles. Als wij iets hier in de chat op een avondje hebben gemaakt, dan is het inspirerendst om het eigenlijk meteen op een bandje op te nemen. En de volgende dag en soms 's avonds af te luisteren. Ja. En dan ben ik zo enthousiast, en dat geldt ook voor Klaas en Hans. Vaak hebben we er ook zoiets, dit publiceren we meteen. En komt er over 2 weken een betere versie, nou dan publiceren we die weer. Ja. Wat ik zelf heel erg leuk vind bij bands ook, is dat je het proces ook een beetje kunt volgen. Hè? Dat hebben we ook met onze optredens de laatste tijd. Die we dan wel hebben gedaan. Hè? Laatst in Pedis en in Leef hier in Leeuwarden. Voorheen hadden we eigenlijk een soort geoliede set. 14 nummers en dat oefen je tot in de treuren en dat speel je dan leuk en dan blijven weer heel veel dingen liggen. En nu, we hebben op een gegeven moment gezegd, nou we gaan het wat breder trekken. Hoe klinkt Stilte nu op dit moment? Compleet met de ruwe ideeën, met de ruwe schetsjes van nummers die zelfs soms nog niet af zijn. Nee, die we maar 1 keer geoefend hebben of zo. Hoeveel volgers hebben we nou? 100? Nou, nog niet heel veel. Maar nee. Het zijn er nog geen 200, rond 170 of zo, 150. Ja, ik vond het toch heel aardig. Maar... Ja, we zijn er wel blij mee. Absoluut. Krijg je nou een beetje de indruk van 50ers die een beetje bordje met Facebook? Ja, we vinden het wel leuk speelgoed. Het is een mooi communicatiemiddel, hè? En hoe werkt dat? Kijk, zo. Ja. En Soundcloud hebben we ontdekt. We wisten dat het bestond, maar dat blijft dan zo sudderen totdat we het ontdekken. En dat is ook wel weer te gek, dus gaan we ook gebruiken. Ja. Het is wel een beetje Alice in Wonderland soms. Ja, klinken we oud zo. Nou, we zijn nog uit de tijd van de cassettebandjes. Ja, nou inderdaad, ja, dat is de tijd, ja. Nou, dan nog maar het officiële moment. Ja, eerst de drank er maar bij, of niet? Jij hoeft zeker niet, Menno? Of dat? Zal ik het je mag 3 keer opzetten, mensen? Ja, doe dat zo. Nee. Nou. Oh, ja. Nou, ik vind niet dat jij... Die staat erop. Nou, te gek. Gefeliciteerd. Nou. Op Joanna, zullen we dan maar zeggen. Op Joanna. Swedish nights, love at first sight. No crime too high, and you're like starlight. You play it cool by your own rules. Kijk, zeggen we bij Probe, nou geef je naar Titia Huisman. Dat is een bijzondere vrouw die het heel wat in haar mars heeft. Ze is documentairemaker, actrice en heeft nog een eigen coachingbureau. Op dit site repeteert ze voor een nieuw stuk van haar. En dat heet Kwartsluiting. Dat gaat over beginnende dementie. Na week gaat het in première in de nieuwe Schouwburg van Snits. Ik begeleid teams en personen in organisaties. En dus het is een coachingsbedrijf, trainingen jouwen wij en we begeleiden cultuurveranderingen in organisaties. En daar zit er, de theater als kunstvorm zit er gewoon in. Ik ben nu zo aan het verklaren voor de consultantes. En
Daar zien wij straks, we gaan naar een event. Daar zien wij het thema van de dag, dat is lef en invloed. Dat zullen wij daar op een gepaste wijze uitwerken. Zie je? Ja. Best. Nou, het is dus heel leuk om op zo'n event wat te doen. Nou, en ook om dan samen met haar dingen te doen, dat vindt zij heel leuk. En ik vraag dan aan haar of ze wat wil zeggen en het duurt en het duurt. Dus ik neem het maar gewoon over om er toch nog een leuke dag van te maken. Verder is het fijn om erbij te hebben als opvulling. Ja, dat er iemand naast me staat en toch een goede assistent is. Dus wat dat betreft mag ze nog wel een paar keer met me mee. Met mijn collega Neeltje maakte ik voorstellingen, dan heten wij de consultantes. En dan maakten wij voorstellingen voor congressen en symposia. Mijn eerste opleiding was een acteeropleiding, die heb ik gedaan. Dus van oorsprong ben ik actrice. Maar al heel lang dacht ik dat net meer, hoef ik er net meer van te bestaan. En ja, maar ja, dat zit er nog een keer in, hoor. Dat slaagt er net meer uit. Dat is zo, dat wil ik graag. Maar ik broek het net als, het hoeft net of zo. Hè? Ik broek het als het nodig is en als ik broeken kist. En het zit in mij. Dus ja, neem ze zelf wel maar in. Hè? Ik heb wel vaak van, dan hebben we een dag werken en dan zeggen ze wel eens, Jimmy, als ik in zo'n dag een soort praten moest, dan zeggen ze wel eens van, god, zo zou ik wel eens bij theater kennen. Dan denk ik, nou, dat is wel mooi, de Hekkelwest. Ik ben hier in de galerie aan de Singel in Snits en dit is de galerie Peter Baks. Peter is mijn partner en Peter had hier een kunsthandel en een kunstuitleen. En beneden is mijn kantoor. Dus, en wij wonen hier ook, dus we hebben alles bij de hand. Ik denk, wat is nou de overeenkomst tussen mijn acteerwerk en alles wat ik daarin zie en mijn coachwerk? En volgens mij is dat ik in alle verhalen die ik keer, honderden heb ik keer, misschien wel duizenden inmiddels, van mensen, precies dacht wat ik in het acteren dacht. Het ziekje naar, ja, ik wil heel precies weten wat het ook is. Wat is nou precies de essentie van het verhaal? En waar kunnen we dat verhaal keren zoals het was? Ik weet slaat vergeten. Oh, je dat slaat? Ja. Ik dacht wel. Het leek het wel een grote groene has. Ze is een uitslaande kop van hier is er 3. Ze is bij mij Bobby Rick. Al je knoeken en doeken. Nee, dat is net een goede woord. Kneuken en deuken op zijn halen bereikt. Dat is een grapje, hè? Net leuk. Nou, wie krijgt dat uitslaan? Het slaat. Ja. Wat je eet die jong slaat. Ja, mijn puree en carbonatie. Gadverdamme, blabberen maar in bonken. Zit. Ik nog oren kruiden. Nee, daar ben ik te lui voor. Wat mag je of wat aromaat of zo. Wat is er dan? Wat stem je aan te zien? Wij zijn trouwd, hè? Vanwege het slaap? Ja, vanwege het slaap. Want hier maakt het laatste kleren, alleen mijn vrouw. Dat weet ik heel goed. Ja, maar ik had van de buurvrouw leerd hoe ik een kleer maatje maak. Maar maakt het mij niet uit van waar ze het leert hast? Ja, maar wij kennen elkaar anders kofke. Ik ben Eva van Jos. Jullie nou aan het repeteren van een stuk. Wat is nou het verschil met dit acteren en dat acteren van die werk? Het is natuurlijk zo dat het kader stelt is, in dit geval Trogaaien van der Heijden, want die had het skreun en in die opdrachten die schrijft, wordt ook een kader stelt. En wat eigenlijk in beide gevallen zo is dat muziek is dat de kern van de, ja, wat wil Haaien van der Heijden zeggen, wat wil ik zeggen, wat wil in mijn trainingen of in mijn coaching of in de voorstellingen niet weer maatje. Wat willen we dan precies vertellen en hoe vertaal je dat zo dat de mensen het ook, dat ze er iets mee kennen. In dit geval dat ze het ontroerd rijtje of luidje kennen of wat dan ook. Of in andere gevallen dat ze de verder mee kennen of in hun werk of wat dan ook. Dus dat is wel een, ja, het kader wordt stelt door de opdracht of door de schreeuwer of door, nou ja, dat heeft iedereen. En de vertaling daarvan, nou was er maar dorst, dat is een creatief proces. Nou, voor die zit ik volle leuker. Beetje jongere vrouw. Ja, is wel wat oud voor mij. Ja.
Dat is het niet. Een riepere man, maar een jongere vrouw. Niet mis mij. Ik maak gewoon een man die mijn beetje mijn best waan lid. Ik maak gewoon zo nou en dat een pak op een hoort ha. Ik denk dat ik beter 100 in liedje kennen hier, want ik hoef geen opleiding, geen carrière of geen stemrecht. Wat moet ik nou met stemrecht? Ze doen het toch nooit wat je willen. Nee, ik wil gewoon duidelijkheid hebben. Dat vind ik noffelijk. Dan hoef ik zelfs net zo naar te denken. Lik je wij nou zo op elkaar of zo in eens oergeen zitten? Wat? Nou ja, echt modern kist dus opfittingsnet nemen. Kan mij dat nou schelen? Ik doe wat ik wil en ik wil wat ik wil. Is dat net nou modern? Ik vind het zo ouderwets om iets alles net modern te vinden. Je zit al wat in de deadline om trouwens. Ja. Lukt het al je wat? Ja, volgens mij komt het wel klaar. Ik denk het wel. Ja, het is een spannende fase, of net? Ja, laatste repetities, hè. En alles stiet er wel, maar je bent nog net helemaal tevreden. Op een gegeven moment moet ik maar wezen, want anders repeteert ik die. Jim Hyde had mij vragen om mij om te trouwen. Wat? Ja, Victor. Jim Hyde. Je had mij vragen om mij om te trouwen. Die waren weer helder als de eerste, hè? Dit wie de kaarroute naaiwieken, dan zeggen we maar Gerrit Breedler naar zijn nieuwste stuk Krimp. Dat is kreunhet van Achmea Culpa. We zullen naar het keuzecentrum in Snits, met jongeren hier op een groot festival. En de studenten van de Popacademie die zullen de stritel op om een nieuw politiek loodjaren te litten. Bedankt voor het zien, en naaiwieken.